En dan nog muzieknieuws, want de legendarische band Evil Superstars houdt dit jaar een reunie op Pukkelpop. De band met frontman Mauro Pavlovski zal op zaterdag 22 augustus nog eens samen op het podium staan. De Evil Superstars wonnen in 1994 Humo's Rock Rally. De groep was een inspiratie voor heel wat Limburgse bands die zagen dat alternatieve muziek ook hier gemaakt kon worden. De Evil Superstars op het podium van Pukkelpop in 1996. Echte chaos, iets wat de groep typeert. Mauro, eerste reactie? Huh? Was het goed? Ik weet niet, ik was aan het slapen, het was in het midden van de nacht. Je tweede reactie eerst. Geen commentaar. Frontman Mauro Pavlovski en gitarist Tim van Hamel zullen zich het optreden nog lang herinneren, vertelden ze enkele jaren geleden nog aan TVL Nieuws. Het was echt wel een groot podium en kabels waren het. Kabel was te kort van mijn versterker. Ik moest mijn microstatief een meter naar achter sleuren. Dat was ook letterlijk heel straf, omdat we wandelden het podium op en een heel tent vol met mensen die roepen en dat is echt, het was een heel speciaal gevoel. Evil Superstars begon in 1992 met als thuisbasis Heusgezolder. 2 jaar later is het hoogtepunt van de band. Ze winnen Humo's Rock Rally. De groep scoort hits met Satan is in My Ass en Sad Sad Planet. It's a sad, sad planet. Evil Superstars hebben het muzieklandschap in Limburg getekend. Heel wat Limburgse muzikanten zien hen als inspiratie en starten hun eigen band. In 1998 split Evil Superstars. Iedereen gaat dan zijn eigen weg. Nu voor de 30e verjaardag van Pukkelpop komt de band dus nog 1 keer samen.